Het tekeerboord zit in de tuin bij Paak en Beppe Bauma. Zo gauw het huis verkocht is, kan ze wijnen bij haar dochter, haar man en de Paak en Beppe Cezers. Omdat het gezellig is, maar ik praktisch. Die man had dus beginnende Parkinson en dat is nou nog net heel storend aanwezig. Maar dat kan maar een periode wel veel slimmer wezen. De families hebben al een huis op het eer. En dan gaan Paak en Beppe daar wonen en dan ga jij daar wonen. Maar de regeling maakt de beslissing om bij elkaar te wijnen net makkelijker. Wil ze de safvolle voordeel niet joggen. Ja, eigenlijk ben je gewoon heel participerend met deze maatschappij. Met alle leeftijden ben je dwaande. Je komt er meer toe aan de participatiemaatschappij, zodat het vanuit de regering stelt is. Nou, dat is vrijwillig en dat is vanuit leefde voor de oor. En daar wordt dus nog voor bekeurd. Daar krijg je een boete voor. Ben je bestraft. Het veroordeelt voor u op dit stuit nog net zo heel vol, maar wel op het moment dat wij bij de AOW gaan en komt die in te versterken. De AOW van een alleenstaande ouder is dan €300 leger wanneer ze zijn huis maar haar band dealen. Ik een alleenstaand band maar een bijstandsuitkering werd kwatten als haar ouders in huis helly. Klaasje en Volker Bauma zetten haar actief in de regeling. Op haar website roepen ze op om de petitie te tekenen om het besluit in te houden. De Eerste Kamer kent dit nog dwaan. Sommige mensen krijgen straks een gigantische kwatting op hun inkomen. Vooral als je zelf bijvoorbeeld bijstand hebt. Dan wil je derp kwatten en de AOW wordt kwatten. En ja, zodat het nou liekt, zal in mijn bijstand eigenlijk net meer zien ouders in huis nemen kunnen. Of een vriendin die hulpbehoevend is of wat dan ook maar. Dat is haast niet mogelijk.